Dus eerste weekend in Raast zit online. Dat heb ik de vorige short heb ik dat al verteld. Maar we hebben een nieuwe lithium accu hebben in de camper gekregen. En ik had er een omvormer achter gezet. Nou, dat wie al een klusje. Net zozeer om die omvormer, maar de stoel moet er dan uit en dat soort dingen. Maar de omvormer die werkt, 1500 watt. Ik ga er een video van maken en daarin lees ik ook een beetje uit wat nou eigenlijk het doel is van zo'n omvormer, hoe dat werkt een beetje. Hè. En altijd wel toe is om een hele zware omvormer in die camper te zetten bijvoorbeeld. Want als je maar een hele lichte accu hebt, mag je er dan wel een 1500 watt omvormer in zetten. Nou, ik lees dat uit in de video van volgende week. En die video die ga ik maar neemt PSU. Want zo werkt dat nou een keer. Het vermogen is de spanning keer de stroom. En zo kan iedereen zelf ook even uitrekenen die altijd nog wel handig is om een hele zware omvormer in een camper te zetten. Of dat is misschien een accu aan mast.